Ja, Porsche heeft een nieuwe versie aan de 911 line-up toegevoegd. Dus de Porsche 911 Carrera T. T staat voor Touring, geïnspireerd op Touring uit de jaren 60. Deze auto is gericht op Porsche-liefhebbers die toch wat meer zoeken in de beleving. Het is in feite een 911 Carrera met een 370 pk sterke 6-cilinder twin-turbo boxermotor. Maar er zijn toch wel een aantal features die wel redelijk anders zijn. In de eerste plaats is er behoorlijk gewicht bespaard. Althans, behoorlijk. 20 kilo, want de achterbank is eruit gehaald. Er is gebruik gemaakt van dunner glas. Zo zijn er wat andere zaken die ervoor zorgen dat hij toch net even ietsje pittiger voor de dag komt. Wat ook leuk is, is er is gebruik gemaakt van dunner glas. Hij heeft bijvoorbeeld geen ruitenwissel aan de achterkant, geen achteruitverwarming. Dunner glas, minder geluidsisolatie en dat zorgt ervoor dat die boxermotor gewoon nog rauwer het interieur in dreunt. Standaard wordt hij geleverd met een Sport Chrono pakket. Verlaagd onderstel, sport onderstel, adaptief onderstel. Je kan kiezen voor verschillende demperstanden. Tegenwoordig zie je natuurlijk bijna alle Porsches met een PDK-transmissie. Deze heeft gewoon een handbak. Is overigens niet standaard. Je kunt wel kiezen voor een automaat. Het complete pakket zorgt er wel voor dat deze auto toch wat meer beleving met zich meebrengt. Dus ja, je moet toch wel een beetje werken in deze auto. Vooral dat schakelen. Een heel kort pookje. Beetje zwaar. Zware koppeling. Maar ja, nogmaals. De beleving is absoluut aanwezig bij deze auto. Standaard. Geen achterbank. Geen navigatiesysteem. Het is wel optioneel leverbaar. Kosteloos overigens. Deze versie heeft dat wel. Heeft ook een achterbank. Porsche zegt zelf van ja, we moeten deze auto uiteindelijk ook weer verkopen. En de meeste klanten die willen toch een achterbank. En die willen ook navigatie. Dus we stoppen er toch in. Gewichtsbesparing is in dit geval niet meer echt van toepassing. Maar het neemt niet weg dat dit echt een waanzinnig leuke uitvoering is. Kijk alleen aan dat die kleur